belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Curaçao begint vandaag met een nieuw traject van elektronisch toezicht. Dat gebeurt onder leiding van de stuurgroep Elektronisch Toezicht. Dat zegt minister van Justitie Quincy Girigori vandaag tegen de Extra. Er zijn 50 elektronische enkelbanden op Curaçao, onder meer met GPS-tracking. Op die manier moet het mogelijk zijn dat gevangenen een deel van hun straf thuis uitzitten, terwijl ze onder elektronisch toezicht staan. De minister benadrukt dat het geen recht is, maar dat alleen gevangenen die zich goed gedragen in de gevangenis in aanmerking komen voor dit elektronisch toezicht. Het RIVM heeft aangegeven dat er op Curaçao een Colombiaanse variant, een Indiase variant en de Braziliaanse P1 variant is aangetroffen bij mensen die besmet zijn geraakt met het coronavirus. Dat bevestigt epidemioloog Izzy Gerstenbloed. Hij benadrukt wel dat het gebeurd is op monsters die meer dan 2 weken geleden zijn genomen. Het is dus niet duidelijk wat er in de afgelopen 2 weken op dat gebied nog is gebeurd. Volgens Gerstenbloed benadrukt dit de noodzaak van vaccineren en van controle. Zowel de PCR-test die mensen moeten inleveren als de antigeentest na 3 dagen. Tegelijkertijd benadrukt Gerstenbloed dat de 2 mensen die zijn besmet geraakt met de Indiase en de Braziliaanse variant dat naar alle waarschijnlijkheid hebben opgelopen in Nederland. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela blow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Na 2 achtereenvolgende dagen met 0 positieve coronatests kende Curaçao woensdag 8 nieuwe besmettingen. In totaal zijn 746 mensen getest. 1 persoon is op de intensive care van het ziekenhuis overleden. Daarmee is het dodental gestegen naar 118. In totaal liggen er nu 23 mensen in het CMC, waarvan 18 op de IC. Volgens de overheid zijn 46 personen gisteren weer gezond verklaard. Daardoor is het aantal geregistreerde actieve gevallen gedaald naar 74. En daarmee is het aantal sinds lange tijd weer onder de 100 geraakt. 2 mannen zijn gisteren gearresteerd nadat ze zichzelf hadden aangegeven op het politiebureau. Het gaat om een man van 18 en een van 22 jaar oud. Ze worden verdacht van bedreiging met de dood en van mishandeling voor de deur van een school in de wijk Buena Vista. Daar waren 2 groepen leerlingen ruzie aan het maken. Die liep ernstig uit de hand. Zo zijn 2 scholieren geslagen met een honkbalknuppel, 1 op het hoofd en 1 in zijn nek. Tijdens de ruzie is er ook een paar keer geschoten. 2 scholieren raakten gewond. Ze zijn met een personenwagen naar het ziekenhuis gebracht. 1 van hen moest worden behandeld op de intensive care. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De Extra besteedt vandaag aandacht aan de zaak van 5 Curaçaoënaars die meer dan een jaar geleden zijn gearresteerd door Venezuela. Ze worden verdacht van het vervoeren van benzine en drugs. Maar waar ze precies van worden verdacht, dat is nog niet duidelijk. De 5 zitten al meer dan een jaar in de gevangenis onder vaak erbarmelijke omstandigheden. 2 van hen zijn al boven de 60. Familie is ten einde in raad en vindt dat minister van Justitie Quincy Girigori wel meer kan doen voor de gevangenen dan tot nu toe gebeurt.
De Extra weet het zeker. Patrick Kluivert komt terug als bondscoach van Curaçao. Dat zou blijken uit bronnen binnen de Curaçaose Voetbalbond en het team zelf. En daarmee vervangt Patrick Kluivert Guus Hiddink. Die stond 2 wedstrijden aan het hoofd van het Curaçaose team, maar is getroffen door corona. En in verband met zijn leeftijd heeft hij gekozen voor zijn gezondheid, zo meldt de krant. Patrick Kluivert was eerder bondscoach van Curaçao. Een spectaculaire muziekshow vanuit het ziekenhuis. Onder de naam Appressio werd deze show opgenomen op 12 mei in het CMC. Het is bedoeld als een grote dankzegging aan alle verplegers die al meer dan een jaar keihard werken om Curaçao te beschermen tegen het coronavirus. De show is opgezet door Mauricia Pictures in samenwerking met de organisatie Helper. You're doing a good job, a good job. You're doing a good job, don't get you down. The world needs you now. Know that you'll matter, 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 yeah. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.